op de camping aan het afwassen is. Het is toch niet te geloven? Is het echt Big Benny, mensen? Mijn god, volgens mij heeft de crisis toegeslagen. Ben, ik zien gaat steeds toe op de camping af te wassen. Ja, we hebben net een leuk barbecuefeest gehad met de min 6. Oh, kijk toch, ja, dat zal lekker zijn geweest. En dan moest ze zelf afwassen. Ja, natuurlijk. Dat was een beetje bezuinig genoeg. Hè. Dus binnenkomt, dan moest ze zorgen dat ze zelf moest doen. Hè. Ja, inderdaad. Dat is geen anders dan een 5-sterren resort. Ja, absoluut. Maar wel gezellig. Joh. Allemaal gezellige mensen hier. Ja, ja. Veel leuker hoor, ja. Zeg, en kent ze ook nog heb ze nog gaat gezongen of kent ze nog gaat zingen? Ja, ik heb eigenlijk helemaal niet meer gezongen, maar ik denk dat het wel nog gaat, joh. Ja. Geweldig. Zeg, Ben, wie was de vastelovend? Wie is de kleine Ben was nog? Mini-Ben. Heel compact, heel gezellig. Met heel weinig geld heel plezier maken. En ik heb nooit meer terug. Doen ze het heel groot, ook gezellig. Maar ja, ik was altijd cowboy of Robin Hood, hè. Dus ik was een strijder. Hè. Ja, echt waar? Met wie veel men werd je toes? We waren meteen, ja. Meteen mensen, echt waar? En waar ze de jongste? Ik was de Benjamin, ja, van Ben, hè. Ja. Ja. Dus inderdaad kreeg ze het pakje van de vorige, neem ik aan, of niet? Of kreeg ze wel een nieuw pakje? Nee, dat had allemaal een 4 aan gehad, dat Benjamin, moet ik zeggen. Maar ja, mij niet zo, bedoel, het ging om het idee, hè. Ja. Ja. En dan nu hebben ze natuurlijk vastelovend met een klein kindje. Dat is weer heel bijzonder, of niet? 2 zelfs, hè, 2 kleinkindjes. 2 zelf. Ja. Ik hoop dat ik, als ik niet zo op te treden, dat tenminste met die kinderen ergens nog gaat gaan kijken op misschien gepaste afstand, maar dat het wel erin blijft, die jeugd, hoor, ja. Ja, prachtig, want dat wil ze natuurlijk wel metgeven, die cultuur, of niet? Ja, zeker weten, zeker. Ja, dan moest ze vast wel vieren, moest ze direct erin eten, hè. Ja, dat zit er helemaal in. Zeg, welk nummer ga je ze voor ons zingen? Ja, ik denk dat ik hier stond. Ja, de tap is net afgepakt, dus ja, ik denk Ried op de tap. Dat ik dan begin met Ried op de tap. En misschien dat dan gezellige mensen van de camping de muziek horen. En misschien gaat de bieken aanshoot of zo met een Polonaise, weet ik veel. Dus internet veel. Ik heb misschien al 400 dat er op de camping zitten. Kijk, helemaal geweldig. Ja. Big Benny. Dankjewel. Nou, dan zal ik zeggen... Ried op de tap. En trek nu niet zo'n gekke snoet. Ried op de tap. Kom pak die kwetsensvoet. Dames en heren op de camping, kom allemaal, ik geef voor gas. Ik sta al hier achter de prins van de Donderbul. Wat is het ook te barbecuen? Ik sta links achter de rotvader van Nudem. Ik sta achter de wietkundiging van de Vijmuis. Dat heet trek als de muziek komt, dat de hele dag. De Polonaise dode zaal, links of rechts, radicaal. Ik sta een zaaltje van Brunsum, die van Brunsum zijn ook hier. Met vlotte serie door die stil, dribbelig in dat gevoel. Nee, dat moet je aanpassen. Ried op dit tap, weer weet je niet wat morgen is. Ried op dit tap, vandaag joh is het hier niet mis. Ried op dit tap, en trek nu niet zo'n gekke snoet. Ried op dit tap, kom pak die kwets nu nog eens voet. En dan hoop ik één keer draaien. Draaien. Ja, die moest in de gang rijden. Gewoon een beetje de bier. Achterin met allemaal, doet de lekse niet meer kan. Kom allemaal de bier, dames en heren, kom maar. Weer gewoon nog lang, niet hoes, want die aai is toch niet toe. Ja, die aai is ook hier, om het te doen. Ried op dit tap, veel weet je niet wat morgen is. Ried op dit tap. Vandaag joh is het hier niet mis. Ried op dit tap. En trek nu niet zo'n gekke snoet. Ried op dit tap. Kom pak die kwets nu nog eens voet. We zeggen nu allemaal volle gas. Hey! Hop. Kijken of ze een beetje kabaal kunnen maken die de Polonaise. Gewoon een beetje snel let op hè. Kijk er gewoon weer. Hey, ho, hey, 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 ried op de tap. Geweldig, ongelooflijk. Ik roep één keer over de camping hier. Kom al, nee, keer zitten ze in de kleier. Ik zie nu ook in de klein meisje, Anita Meijer, fantastisch. Hoi meid, alles goed. Dit is stum verloren. Oh, wat ruikt de barbecue goed op de camping van ons. Kijk, Ik wat ze- ruik het hier. Dat zien mijn chub.
Bussen een barbecue. Ja, kijk. Kijk hier. Ik zie het. Die blieven wit. Wel goed rijden, hè, Ja, joh. die waren niet bruin van honger. Doe maar rustig aan. Ja, misschien je meer kolen erop doen. Dat shit Dat zou misschien. misschien chillen, ja. En de barbecue aansteken. Dat shit En misschien dat zou ook. ook wel chillen. Ja, volgens mij, ik heb ze al genoeg gedronken, of niet? Oh, ja, wel een beetje. Beetje. Ja. Ben Beetje bussen. veel. Ben bussen. Ik ben rond van richting Rooi. Oh, oké. Van, weet je wel, van richting Rooi. Richting, ja, een beetje kan het binnen, ja. Weet je de weg nog naar hoe sta ik? Ja. Ik Nee. denk dat het een tent werd vanavond, Ja, of dat niet? zou misschien het beste alternatief zijn. Ik denk het wel, Want ja. anders is het wietsuiken, denk ik, voor die joet. Oh, daar ben ik ook bang voor, ja. Hoe komt ze vanaf? Volgens mij van de kroeg, of niet? Nou, daar ben ik net naar buiten gegaan en nu ben Ja. ik rondgelopen. Maar ik weet niet meer hoe ik moet. Ik heb het in de gaten. Ja, ik weet wens het je niet meer. succes met suiken. Succes. De tijd drinkt, maar ik niet meer. Wat? Kwart voor de bloedarm. Rotbuurt heilig. Ik heb alles tot de 3 keer gehad, maar zeg, hoe word ik ook alweer? Hoe word ik ook alweer? Hoe word ik ook alweer? Ik heb alles tot de 3 keer gehad, maar zeg, hoe word ik ook alweer? Ik doe je op eerder down, maar ik weet het echt niet meer. Het was weer een later voor mijn evenwicht zou gaan. Sloeg achter mij de kroegdeur en gewoon op even aan. 1000 sterren, dubbel kieken, flink stuk in de kraag. De shirt met de koschuttel, om nog in de maag. Ik waggel door de strotten, kijk door de burgerlamp. Zou ze op mij wachten, oh dat is pas een ramp. Ik heb nu heel niks meer te missen. En doe snel op de touw, de warme bekker deed de kop. En zit, hier is het geen hotel. Ik heb wel eens tot de 3 keer gehad, maar zeg, hoe word ik ook alweer? Hoe word ik ook alweer? Hoe word ik ook alweer? Ik heb alles tot de 3 keer gehad, maar zeg, hoe word ik ook alweer? Ik doe je op eerder wel, maar ik weet het echt niet meer. Van de bakker naar mijn huisje, dat was toch niet zo wiet. Ik moet zorgen dat ik toeskom, anders is het alle kiet. Het wordt alsmaar later en kukelt jou de haan. Kun je me eens mee vertellen, waar moet ik toch op aan? Zo loop ik nu al ogen, verrek wat zie ik nu? Door heb ze toch die kroeg weer en die is nog niet toe. Zeg barman, doet er hier nog een voor mij en voor die jongens. Ik heb de worst toch al vertrokken en ik zeg met dubbel tong. Ik heb wel eens zoals de zeker gehad, maar zeg, hoe word ik ook alweer? Hoe word ik ook alweer? Hoe word ik ook alweer? Ik heb wel eens zoals de zeker gehad, maar zeg, hoe word ik ook alweer? Ik zie alweer dat wel, maar ik weet het echt niet meer. Van die stoetige stellen kreeg ik pijn aan mijn lief. Ze kennen mij verrekken, ik denk dat ik me blief. Ik heb alles tot de 3 keer gehad, maar zeg, hoe word ik ook alweer? Hoe word ik ook alweer? Hoe word ik ook alweer? Ik heb alles tot de 3 keer gehad, maar zeg, hoe word ik ook alweer? Ik doe je op eerder wel, maar ik weet het echt niet meer. Ik heb alles tot de 3 keer gehad, maar zeg, hoe word ik ook alweer? Hoe word ik ook alweer? Hoe word ik ook alweer? Ik heb alles tot de 3 keer gehad, maar zeg, hoe word ik ook alweer? Ik doe je op eerder wel, maar ik weet het echt niet meer. En als het mooie is, ja, dan kom ik toch maar weer. Woe! Wauw, kijk eens wat we hier hebben. De wienkoningin van de Veldmuis. Goeiemiddag. Goedemiddag. Kijk eens wat prachtig. Zijn ze er niet geweldig uit, mensen? Wim Bussen. Ik ben Daphne van der Zwan, wienkoningin van VVV de Veldmuis. Ja, du bent in oktober uitgeroepen, of niet? Ja, dat is al een tijdje geleden weer. Het is alweer een tijdje geleden. Wim zijn in secondantes. Nummer 1 aan deze kant is Melanie. En aan deze kant is Bianca. En wat zijn die van dich? Ja, mijn vaste lovensvriendinnen begeleiden mij in veel dingen. Dus wie dit ook. Geweldig. Zeg, en Daphne, wie ze gevraagd werd, was dat meteen uitbondig? Ja, of moesten ze even erover nadenken?
Nou, dat was toch wel even nadenken. Mijn pap was uitbundig, ja, en mijn man was uitbundig, nee. Dus dat lag bij mij nog onder druk van, wat gaat er gebeuren? Dat kan ik me voorstellen, ja. Waar zo te twijfel? Mijn man vond mij nogal jong, dus die had zoiets van, nee, du bent nog te jong, wacht maar even een paar jaar. En papa had zoiets, die kans kreeg ze één keer, moest ze zeker doen. Dat is ook wel weer zo, hè. En uiteindelijk hebben ze dan toch besloten om het te doen. Nou, die dames van de Veldmuis, die hebben eigenlijk heel veel gekald ook met mijn mam. En toen had mijn mam een gerust hart erbij. En als zij het zou doen, want zij is mijn vastelavondsman, dan mag het. Kijk, toen hebben ze een beetje begeleiding bij dich, die dich in toom hield. Ja. En het stuurt dich de andere richting op. Soms. Het is een gevaarlijke combi. Ik kan me toch gaat bij voorstellen, ik zie het al, ja. Zeg, en hebben ze ook een hele schone slager, of niet? Ja, dat klopt. Daar hebben we best wel een tientje op gezeten, want dat vonden we nogal lastig om een eind te flatsen. Echt waar? Heb ze hem zelf verzonnen? Nee, we hebben de hulp ingeroepen van iemand wat al heel lang eigenlijk niks meer had gedaan. Fabrizio. En die heeft echt toch het tops van gemaakt. Oh, geweldig, dan zijn we echt wel benieuwd. En je zingt alle drie, of niet? Ja, want alleen kost ik dat toch niet. Dat dorsten ze net niet aan, daar had ze de steun voor nodig. Ja, daar had ik de hulp van alle twee wel voor u nodig. Geweldig. Zeg, maar dat is wel bijzonder als Fabrizio dich helpt met die nummer, of niet? Dat zij wilt wel gaat zeggen. Ja, dat is altijd een hele goede vriend van ons geweest. Hij is ook veel bij ons thuisgekomen, dus hij had echt gezegd, oké, dit is echt een uitzondering, dit wil ik zeker voor die doen. Oh, geweldig. Nou, vergunnen het euch helemaal. Wat is nog Tine spreuk? Wie een vis in het water? Ja, natuurlijk, want de bus natuurlijk. Van de viswinkel van daar. Van der Zwan. Ja, dat ken ik met z'n mensen. Wie een vis in een water, ik zie het ook, zo vult gerug. Zo gaan ze nu zingen. De wienkoningin van de Veldmuis. Ik zit al een jaar met de hond op de bank. Ik snak zo naar vis en plezier. Wie lang doe het tot het weer eindelijk moe? Dan gooi ik me gans vol met drank. Want iedereen wordt knatsch met vaste loven. Iedereen die geeft finale zijn plaat. Lang het op 10 zeurig toest. Hij gaat erop uit. Verbeuren weer strontzaad. Ja, iedereen wordt knatsch met vaste loven. Iedereen die geeft finale zijn plaat. Lang het op 10 zeurig toest. Hij gaat erop uit. Verbeuren weer strontzaad. Moezen en muskers, veergol gaasdeuren. Hier is een Wee Queen. Want iedereen wordt knatsch met vaste loven. Iedereen die geeft finale zijn plaat. Lang het op 10 zeurig toest. Hij gaat erop uit. Verbeuren weer strontzaad. Ja, iedereen wordt knatsch met vaste loven. Iedereen die geeft finale zijn plaat. Lang het op 10 zeurig toest. Hij gaat erop uit. Verbeuren weer strontzaad. De hoezen en de muusjes, die staan alweer paraat. De vaste lavenshelden, van smorgens vroeg tot 's avonds laat. En breed dat is een stoes, bij jou en Evelien. Het beer dat zwemmt al duchtig, maar ook een glaasje wien. De vest die mag nu zwemmen, daarvoor is nu geen tijd. De Wien Queen gaat voorop, daarvan krijg je echt geen spiet. Voor feestig eer, voor feesten duk,